times in our lives. We all have pain. We all have sorrows. But if we are wise, then we always know there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. Just the soul. Dus vier neven die zingen, zijn getalenteerd, zijn vrienden. Ja, vrienden voor het leven. Succes is dus eigenlijk iedere keer wanneer wij ons goed voelen. Wanneer wij iets hebben gedaan waarvan we zeggen van yes, that's it. Dan hebben wij succes. Voor mij is Just the Soul, alles. Alles. Just the Soul is alles voor mij. Ja, natuurlijk is het leven naar Just the Soul. Ja, het leven gaat natuurlijk gewoon door en je bent bezig met een droom. Maar als die droom niet lukt, op een of andere manier, zou je toch door moeten gaan. Station Bijlmermeer. Bijlmermeer. Dit station. Ja man, eigenlijk stadsdeel Neger hier. Man. Dat is een tijdje onze homebase trouwens. Ja man. Zeker onze. Als je zo kijkt, hè, dan zie je aan de andere kant, weet je, snel groeiende industrie en zo, weet je, economie. Ja. Ja. Maar aan de andere kant. Het grauwe gedeelte, zeg ja, maar. Ja, wat zien we daar? Dit is allemaal schijn, man. Dit is een jurk. Maar als je die jurk optilt, funky smell. De grootste werkloosheid van Amsterdam hier achter ons. En daar snel gewoon de economie. Ik vind het al een beetje nep. Ja. Ik zou het niet weten. Ik denk dat je witte vrienden meer in Zuid moet op gaan zoeken. Die zijn er niet zoveel hier aan deze kant. Ja, ze zijn er wel, maar alleen bepaalde gebieden van de Bijlmer. Ja. Ik in Gaasperdam op zich wonen er best veel blanke jongeren. Maar in de Bijlmer op zich echt de Bijlmer voornamelijk zwarte jongeren. Ja, als je het echt over Bijlmer hebt, hier achter en bij de poort, dan heb je het meer over de zwarte jongeren. Maar als je erachter gaat, ja, dan kom je weer een paar blanke jongeren tegen. Maar die zijn over het algemeen ook wel relaxed, weet je. Maar die zien ook hoe de zwarte jongeren met elkaar omgaan en zo. Dat zouden ze ook, dat willen ze ook dus. Ja. En vandaar dat ze dat doen. Ja, je ziet het in hun doen en laten, manier van kleden. Dan merk je het gewoon aan. Voor mij is dit is Just the Soul dus vet belangrijk. Echt belangrijk. Vooral in deze tijd van mijn leven. Omdat ik, wat heb ik anders? Ik heb alleen Just the Soul op dit moment. And that's what I want to be. Ik vind met computers werken, dat vind ik wel oké. Want waren bijvoorbeeld vroeger een drummer zat, een gitarist, een bassist en percussionist, noem maar op. Zit nu dus dit alles in één hoek.
Is het duur? Ja, het is best wel prijzig. Zo'n studio. Dit is nou nog een studio. Tje, maar een studio zoals ik dat in mijn hoofd heb. Ja, dat is best wel prijzig. Since you've been out of my life been empty so long. Oh, girl, you've been so long away. Vrouwen, moeilijk. Vrouwen zijn heel moeilijk. Je denkt dat je ze begrijpt, maar dan kom je toch achter van dat je ze misschien wel nooit zal kunnen begrijpen. Dat is iets van vrouwen. Het is gewoon heel moeilijk. Het ene moment denk je van, kunnen ze je de wereld geven? Aan het moment kunnen ze gewoon echt als een baksteen laten vallen. Dat is gewoon heel vreemd. Dit is nou mijn zoon. Delphin, Trevor, Satimin. Ja, hij slaapt nu eventjes. Maar dit is waarvoor ik nu ga leven. Hè. Zodat hij een goede toekomst krijgt. Ik hoop dat ik het maak met Just the Soul. Zodat er centjes in het laadje komen. Zodat hij deze man een goede toekomst heeft. In een normale buurt opgroeit. Dat hij, dat hij gewoon groot wordt. Gezond. Dat hij alles krijgt wat hij nodig heeft natuurlijk. Helaas, tussen zijn moeder en mij is het kapot, stuk, finito, uit. Dat is zij, dat is Nancy. Nancy zat hiermee. Nu gaat het gelukkig weer goed. Tenminste, we hebben niks met elkaar, maar omwille van Delphi natuurlijk. Het is stuk, ik hoop dat hij ons op een dag weer bij elkaar brengt. Want hij is toch zijn moeder en zijn vader moet door bij elkaar te zijn, vind ik althans. Ja, mijn beeld met de relatie is, ja, hij is je boompje beestje. Gewoon, ja. Dus morgens opstaan, naar je werk, thuiskomen, er is gekookt, er is schoongemaakt, relax. Dus, ja, je brengt wat tijd door met het vrouwtje, af en toe ga je uit en zo. Heel burgerlijk, ga je op vakantie samen. Ja, zo'n beeld heb ik van een relatie, zeg maar. Dat zal bij mij nog, dat zit er bij mij nog lang niet in. It's just a soul fault. Ik weet niet. We gaan gewoon door, denk ik. We gaan gewoon door. Ja, totdat we hebben bereikt wat we willen bereiken. We stoppen niet zomaar na een keer falen of zo. Want als je stopt na falen, dan moet je met niets beginnen. Want het is best wel iets moeilijks waarmee we bezig zijn. En die kans zit er gewoon in. Maar daar gaan we niet voor. We gaan voor het slagen. We hadden een geweldig feest willen bouwen, hebben toch een beetje geprobeerd. Maar ja, als je niet wint, dan valt het toch allemaal een beetje tegen. Maar aan de artiesten heeft het absoluut niet gelegen. Absoluut niet. Absoluut niet en we staan hier tot ja, slot. Ja, we hebben nog tot slot nog een prachtig, hè. Tot slot, hè. Ja. Hoe hebben jullie je verlies gedragen? Ja, het was bitter, maar ja, we zullen doorgaan. Ze staan er volgend jaar weer in, dus dan pakken we hem gewoon weer, man. Ja. En ja, ik vind het zonde dat mijn mannetje David zijn penalty heeft gemist, maar hij blijft de beste linkshalf van de wereld. Ja, dat is blijf mooi. Toch trouw aan hem. Goed. Hier is Just the Soul. Yeah, I am the one to be pleasing, girl. Do me all night long. No need for no foreplay, no. My body check most on. Yes, it is. You know you satisfy me. Hey, mijn pet afdoen, man. Ajax is dan ja, wereldwijd wel bekend, maar Just the Soul wordt het ook nog wel. En dan zou je misschien beter begrijpen dat ik dan voor Just the Soul kies. Want in Just the Soul sta ik zeker in de basis. Bij Ajax ga ik moeten vechten, weet je. Niet dat ik dat niet durf. Dat zou ik zeker wel durven, maar ja, met Just the Soul zijn toch wel mijn neef en zo, weet je. Er is geen leider in Just the Soul. Ja, Imro die houdt ons een beetje onder controle, zeg maar, omdat hij de oudste van de groep is. Maar op zich is er geen leider. We hebben alle vier wat te zeggen.
Pressure! Omdat ik het zo beleefd vraag. Ik heb het vraag, je bent niet zo onbeschoft geweest om daar een stoel weg te halen. Hé, hey, nee, even niet eens gepakt, man. De zon schijnt, wees blij, ja, man. Dat doe lekker vrolijk. Dan moet je dan alles maar weghalen, dat het zon schijnt. Hé, hey, ja. Neem je stoel, man, voordat je hartaanval krijgt. Je wint je helemaal op voor niets. Is het weer dat normaal? Ik denk om je spijsvertering, man. Dan ben je dat normaal, dan? Nee, man, dit is niet normaal, man. Ah, oh, ja, dat is normaal. Now, baby, and tell me what is on your mind. Give me your love now, baby, and tell me what is on your mind. Oh, baby, give me your love now, baby, and tell me what is on your mind. Sweet lady, give me your love now, baby, and tell me what is on your mind. Ja. Wat is op die flyer? Hey. Zeg, we zijn ordinaire, ja, we bellen tot en met. Je hebt nog die andere flyer? Wat er allemaal in? De mensen hebben een probleem met kleuren op deze wereld. En nadelen, ja, dan kom je bij racisme natuurlijk. Of ja, je wordt gekleineerd omdat je een kleurtje hebt. Of gewoon, mensen doen gewoon anders tegen je. Dat zijn de nadelen, denk ik. Je moet harder je best doen om iets te bereiken. Het voordeel van zwart zijn? Daar heb ik eigenlijk nooit aan gedacht. Er zijn er wel voordelen. Zijn er voordelen om wit te zijn aan de andere kant? Nou, gewoon. Je loopt de trap naar beneden bij de metro. En dan loopt een oud vrouwtje naast je en die ziet je ineens. En ineens houdt ze de tasje vast. En dan denk je van, nou ja, ik loop alleen maar langs, weet je. Ik ben helemaal niet van plan om je tasje te stelen. Als ik hem wil stelen, steel ik hem wel, hoor. Als je hem nou vasthoudt of niet, ik krijg hem toch wel. Weet je. Maar ja, dat soort dingen. Dat soort dingen zijn gewoon pijnlijk. Maar ja, je leert ermee omgaan. Een bepaalde houding van mensen ten opzichte van jou, ja. Dat is bijvoorbeeld heel anders tegen je doen dan wanneer je bijvoorbeeld een blank persoon zou zijn. Maar dan moet je natuurlijk ook zeggen, zwarte mensen discrimineren ook. Niet alleen blanke mensen discrimineren. Als mij de kans wordt gegeven om van Just the Soul mijn vak te maken, dan kies ik natuurlijk voor Just the Soul. Kijk, je zou natuurlijk denken van, oké, de lucht geeft me zekerheid. Het is voor een bepaalde tijd. Het is voor 4 jaar. Maar ja, bij Just the Soul ligt gewoon mijn hart. En ik ben er zo lang mee bezig en ik wil gewoon dat... Ja, ik wil dat gewoon afmaken. Ik wacht op het juiste moment. Als ik zie van, kijk, Just the Soul, we blijven eraan vechten en het lukt niet. Dan heb ik dit nog, maar als ik gewoon merk van, het is in een stijgende lijn, we gaan omhoog. Ja, dan kies ik voor Just the Soul. Maar je kan niet het kan onmogelijk om gewoon sowieso in Nederland om alles te geven aan de muziek. Dat is gewoon te moeilijk. Je zal gewoon echt moeten wachten tot je echt ziet van, hé, ik kan ervan leven. Let me, ik vind deze mooier. Kijk eens, die of die andere? Of deze. Maar deze zit niet zo lekker mee. Nee, ik vind die andere ook mooi. Maar deze is ook wel dan. Deze zit niet zo lekker mee. Ja, ik ben vrij ijdel, ja. Alleen vandaag zie ik er niet echt top uit in ikzelf. Omdat ik niet had... Ik was niet echt voorbereid op dit. Maar ja, de andere kant van me. En hoe aardert zich? Nou, als ik de deur uit ga, zal ik wel te laat komen, dat is één. En dat komt dan omdat ik er gewoon goed uitzie. Dan heb ik mijn tijd voor, weet je. Ik ben gewoon ijdel en alles moet goed zitten, bij elkaar passen. En dan pas ga ik de deur uit. Vind je dat zo eng? Ik vind het eng, man, hoe je zo in de buurt van mijn ogen zit. Ja, maar ik ga niet in je oog, echt waar. Nee. Geloof me. Ja. Oeh.
life. Now here we are, check this out, this is the soul. 1, 2, 3, 4. Yes, what you gonna do, what you gonna do? When the souls come for you. Ah, yeah. 8, 16. Hold it. Okay. From the bottom to the top, to the top, to the bottom now. Everywhere this lady said, woo, let me on them now. Shaking all the backs like they don't care no more. And if you ask me where it's at, then I tell you so. Got my eyes on the prize, that's like everywhere. Me and my crew socialize to check the atmosphere. So ladies all around, what you gonna do? Creep around if that's the deal, dee-dee-dum-dee-dee-doo. Hold it. Hey, you there, swinging on the dance floor. I could see it from your face, yeah, you're feeling for some more. I surely dig the way that you find me to distract. You got a good mood, a posse attitude. Ja, dan gaat hij verder, weet je. Ja, hij flowt wel. Here comes the sun. When I start to love, I just can't stop. I love you from the bottom to the top. Nothing is forbidden when we touch, baby. Yeah. Ja, zoiets. Dus, ja, laat maar. Stop. Ik gaf jou de wereld. Jij gaf mij jouw hart. Toen kwam de storm. En daarna. Zocht ik de weg terug, maar door de regen zag ik niks meer. Onze choreografie die komt eigenlijk niet van erg ver. Ik heb gauw de neiging om het te vergelijken met improviseren, zoals in zingen. Door improviseren komt een liedje, een nummer tot stand. En zo heb je dus ook bij het dansen dat improviseren brengt een choreografie met zich mee. Choreografie vinden wij belangrijk, omdat wij entertainment ook belangrijk vinden bij onze show. Het hoort gewoon bij wat we doen. Oké, daar komt hij dan. Zoals beloofd, de Welcome to the Pleasure Zone live act. Een lekkere R&B act voor vanavond. Ze heet Just the Soul. Blijf zitten waar je zit, want hier komen ze. Beroemd zijn opent veel wegen voor je.
omdat andere mensen iets in je zien, productief en ja, ook mensen voelen zich meestal prettig om met de beroemdheid om te gaan. Ik zou het niet weten, ik ben het niet, maar ik heb wel ideeën erover, voordelen. Ja, ik denk wel dat je beter wordt behandeld, want je bent, ja, je bent een belangrijk iemand, bekend iemand. En het voordeel, ja, de meesten hebben geld, dus opent veel deuren. Maar ik zou het echt niet weten. Ik hoop gewoon dat die leuke dingen die ik in mijn hoofd heb van het beroemd zijn, dat die er ook mogen komen. Metro! Red, red! Kijken, hier op de 11. Zo. Je moet het niet zien, je moet de Bijlmer niet gaan vergelijken met een of andere ghetto in Amerika of zo. Kijk, de jongeren in Amerika die zien muziek als iets om uit de ghetto vandaan te komen. Maar ik denk van, waarom zullen we hebben geen reden om weg te gaan naar de Bijlmer? Want ja, het is, ja, ik vind het best wel relaxed wonen hier. Ik heb geen reden om weg te gaan, en zeker niet om te vluchten. Belasting komt aan je deur kloppen, zo zie ik het. Ja, precies. De staat is blij met je, man. Schatkist, moet weer lekker bol, weet je. En toch, een plaatje maken is leuk, scoren is nog leuker. Geld maken is nog leuker, totdat hun komen, weet je. Alles is de helft van je leukigheid weg. Met zo'n blauwe aanslagbiljetje, toch? Hij is toch blauw? Of geel? Ik denk dat de Nederlandse regering iets meer aandacht moet besteden aan jongeren voornamelijk. Toch iets meer aandacht aan jongeren. En vooral jongeren die in regio's wonen waar het gewoon heel moeilijk is. Niet alleen kijken naar buiten de randsteden, maar ook kijken naar de bepaalde kinderen in de randsteden. Jongeren hebben gewoon heel erg moeilijk en vinden dat daar gewoon te weinig aandacht aan wordt besteed. Vooral door de overheid. There's a million things going my head. You're the number one thing. Yes, you are. Yes, you are. Yeah. Oh, baby, you're the one I need. Voor Nederland, zei wij, een Nederlandse groep daar. Dat werkt ons mooi omhoog, zeg maar, dat we Nederlandse nationaliteit hebben, zeg maar. Werkt ons mooi omhoog in Nederland. En qua uiterlijk zijn we gewoon vier Surinamers. En ja, dat is gewoon, Black is gewoon soul. Ritmegevoel, dus je eet, zeg maar, van twee walletjes, wat dat betreft. Just the Soul is voor mij heel belangrijk. Want ik heb mijn leven, zeg maar, de laatste paar jaren om Just the Soul heen gebouwd. Elke dag als ik opsta, sta ik op met Just the Soul. Ik ga naar de studio, ga zingen, oefenen, alles. En als, ja, als het weg zou vallen, ben ik eigenlijk weer terug bij af. En hoe ik mijn leven weer ga opbouwen. The city of ecstasy, and if you wanna join us, just let me hear you scream. Yeah! To the city of ecstasy, and if you wanna join us, just let me hear you scream. Just let me hear you. Ik ben net wakker. Scream.